De openingsavond van het WMC in Kerkrade is één groot muziekfeest natuurlijk. Met vooral veel muziekliefhebbers hier op de been bij het goede weer. Maar ook wel VIP's op de speciale voor hun gebouwde tribune. Ja, jaren naartoe gewerkt en dit is dan die day. Ja, dat is fantastisch. Hè. Dus effectief, de stress is er nog wel, maar die is grotendeels weg omdat we nu eindelijk mogen tonen wat we hebben voorbereid. Het is zo stabiel als je een festival zou wensen. Hè. Het is altijd moeilijk en er zijn heel wat... Nu het weer vanavond fantastisch. Had het nu geregend, heb je een aantal dingen niet in de hand. Laat ik zeggen dat ik voorlopig tevreden ben en rustig. Het is vooral loon naar werken, zou ik zeggen. Hè. Voor heel veel vrijwilligers, bestuur, raad van toezicht die de schouders eronder gezet hadden. En gezegd aan van laat het niet gebeuren. We maken er een prachtig WMC van. Dus loon naar werken wat mij betreft. De gemeente heeft daar toch ook aardig aan bijgedragen. Hè? Fysiek, financieel en op andere manieren ongetwijfeld ook. Maar ook heel veel andere. Hè. Sponsoren, de hoofdsponsor, ook allerlei fondsen. En het WMC is Kerkrade, dus voor de gemeente is dat een van de parels. Dus het WMC zit in ons hart, staan ik immer. En daar zullen we echt alles aan doen om dat tot steeds weer een feest te maken. 18.000 muzikanten zo in de Kerkrade de komende weken. Niet minder dan andere keren? Niet minder, heel veel inschrijving, maar het is een gigantische organisatie. En tegenwoordig zijn er natuurlijk heel veel keuzes voor mensen. Je kent nog heel veel festivals en evenementen. Dus ze moest ook wel echt het gaafs bieden. Dat hebben ze volgens mij echt wel neergezet. Maar het is elke keer wel echt een opgave. Daar moeten we niet lichtzinnig over denken. Maar dat het lukt, dat is waar Kerkrade zo stoot op is. Ja, het WMC is Kerkrade, dus voor de gemeente is dat een van de parels. Dus het WMC zit in ons hart, staan ik immer. En daar zullen we echt alles aan doen om dat tot steeds weer een feest te maken. Er komen zeker en vast genoeg mensen. Er is nog plek. Dat is het mooie voordeel aan het WMC. Maar wij hebben al heel veel tickets verkocht. En dus ik ben wel heel erg blij dat we nu een festival kunnen aanvangen met over het algemeen erg volle zalen waar nog een paar mensen bij kunnen. Het wordt zo beleefd door de VIP's, maar ook door de mensen in de straat. Dus ja, mij hoor je vanavond niet klagen.